Van der Meer fietste het eerste lang lien in dit oer-Amerikaanse landschap. En nu zit ze in Hilpen, in quarantaine. Dat wie een hele oergang. Ja, ik voel me erg opsluiten. Al zit ik net in mijn eigen huis en ik ben even in Hilpen tijdelijk. Het voelt wel een beetje als een vakantiewenning. Maar toch, ik voel me net alleen nog opsluiten. Het voelt ik weet net wanneer in de nabije toekomst dat ik weer in een vliegtuig mag. Wanneer ik weer mag vertrekken, wanneer ik weer mag reizen. Wat toch wel mijn grootste hobby en deels ik mijn werk is. Dus die vraag die doet nog meer zeer dan het feit dat ik nou thuis ben en opsluitend zit. De reis zette begin 2019 uiteen en met een vrachtschip bedarde zij in Zuid-Amerika. In Amerika dwor het even voordat de effecten van het coronavirus duidelijk te zien waren. Wij zitten gelukkig net in New York, maar op dat moment dat het ambitie begon, zitten we in Utah, Arizona, op het platteland. Maar in die tijd dat we in Las Vegas aankwamen, de strutten van Las Vegas waren helemaal leeg. Er waren gewoon geen toeristen bekend. Het was een spookstad worden. De kans dat ze de triet weer oppakt dat ze hem loslaten moest, is liets. Ik had net in de hol om het auto mee te zien, want dan heb ik net het gevoel dat ik rond de wereld fietst ben. Ik ben naar Los Angeles fietst en weer waarom flynt. En wat doe ik dan? Begin ik dan in Japan en fiets ik weer waarom? Dus ik heb zo het idee van, laat het maar even op jou komen al hier. En over een paar jaar begin ik gewoon weer hoe na. Is een goede reden om het nog een keer te doen, toch? En onder wielers schreeuwt ze een boek over wat ze allemaal meemaken had.